reden op taxi. Dat is geen vetpot. We konden wel van rondkomen. Het lukte me om mijn vrouw en mijn kind een bescheiden leven te bieden. Maar mijn schoonfamilie vond dat niet genoeg. In hun ogen was ik maar een sukkel. Gewoon een taxichauffeurtje. Wat kon ik doen? Ik was maar een jongen van de straat. Sammy. Ik had geen vader. Helemaal niks. Bizim güzel işlerimiz var. İşe başlayabilirsin. İşler? Was ik nou in de hemel of in de hel? Maar één ding wist ik wel. Ik kon niet meer terug. Schiet dan. Taxichauffeurtje. Ik ben te ver gegaan. Ik had mijn vrouw belazerd. Sliep met de dochter van patroon. Fuck man, ik zat ook aan de drugs. Van een slappe sukkel was ik in één keer keiharde crimineel geworden. Ik werk me fucking te pletten. Niemand van je hele klote familie heeft het zo goed als jou. En omdat ik mezelf zo veracht op den duur, was ik over de scheef gegaan. Patroon had me verstoten. En mijn geld ingepikt. Ik was fucking alles kwijt. Freddy. Het komt goed, oké? Met één oplossing. 27e. Dat is je raarste zelfmoord en dat weet je. Kijk naar me, Sammy. Kijk goed naar me. Ik ben al dood, maatje. Fuck! Ik lijk een stapel gek, jongen. Fuck ze. Ja? Fuck ze allemaal. Voor jou ga ik door de hel.